De crew, we zijn astronauten, we gaan op missie om te zien of er nog andere planeten in ons universum zijn dan die dat we al kennen. En daarvoor gaan we verschillende missies gaan ondernemen. De crew is eigenlijk een slagenspel, zoals we wel kennen. Wiezen, troeven, recent vos in het bos. Allemaal heel leuke spellen die we wel kennen waarschijnlijk. Maar deze pakt het dan weer heel origineel aan, geeft eigenlijk een twist op dat gekende thema en maakt er een coöperatief spel van. Dus we gaan eigenlijk samenwerken om die missies, om dat slagenspel tot een goed einde te gaan brengen. Hoe gaat het in zijn werk? Well, iedereen krijgt een aantal kaarten en krijgt aan het begin van het spel een aantal opdrachtkaartjes. Die opdrachtkaartjes zijn eigenlijk de slagen die we willen halen. Bijvoorbeeld door een blauwe 5. Dus de bedoeling is dat ik de slag waar de blauwe 5 in zit, die moet ik zien te halen. Er kunnen ook missies zijn waarbij bijvoorbeeld dat ik de eerste slag moet halen of de tweede. Of mijn slag moet na een andere slag komen. Dus dat geeft eigenlijk heel veel variëteit, heel veel speelbaarheid van de dingen die we moeten doen. En dat maakt het ook soms wel moeilijk. De missies bouwen daarin ook op. De eerste missie is eigenlijk de makkelijkste van de 50 missies die er zijn. En elke missie wordt eigenlijk een beetje moeilijker. Gaat je eigenlijk nog wat harder met de handen in het haar zetten om uit te vogelen van oké, hoe gaan we dit tot een goed einde brengen? Om dat nog net wat interessanter en wat moeilijker te maken, mag je ook niet communiceren tijdens het spel. Dus we mogen niet met elkaar gaan overleggen. Het is puur, ik speel een kaart. En op die manier eigenlijk proberen ook te zien door wie speelt wat, waar stuurt hij ons naartoe, hoe ga ik mijn slag halen, hoe ga ik zorgen dat die andere zijn slag kan halen. En op die manier moeten we dat eigenlijk tot een goed einde gaan brengen. Dat spelen we met 3 tot 5 spelers. Er is ook een variant bij voor 2 spelers. Die is niet verkeerd, maar vind ik ook niet super. Ik speel eigenlijk op zijn liefst met 4 spelers, maar eigenlijk met alle aantallen is die wel heel leuk. Speelt 10 minuutjes tot 20 minuten. De makkelijkere missies eerder zijn wat korter. Hoe moeilijker de missies worden, hoe langer het misschien gaat duren. Maar eigenlijk is het altijd heel snel gespeeld. Nodigt we altijd heel hard uit om nog een spelletje te spelen. Want die volgende missie lonkt natuurlijk al naar jullie. Dus dat geeft wel heel veel speelbaarheid en goesting om nog eens te spelen. Hij speelt eigenlijk vanaf 1 jaar of 10, dus kan met de hele familie gespeeld worden. En dat is de crew. Vond je het leuk om naar te kijken? Like dan onze video's. Abonneer zeker op ons YouTube-kanaal, waar we wekelijks nieuwe video's posten.